niveau. In grote getalen zie je weer aanwezig. De heden en optocht van Vastelovensvereniging De Bindijker, de mogen aanschouwen. Let vooral op die laatste wagen, nummer 47. De Springtrouwen wordt de eerste keer ingevoerd. Wordt goed van de staalbaan geweest. Prinsenwagen van onze eigenste prins Jos de Tweede. Wij heten er allemaal welkom in op deze kooien naar hartstikke de druge Vastelovensmooie. Die flitsjes die daar daarvoor bezig blijven. Dat is confetti. Dat komt van bovenaf. Dat wordt goed gesmeten op de Prinsenwagen. En dat is hier allemaal in orde gemaakt. De rugwegen optocht van Vastelovensvereniging De Bindijker. De mogen presenteren. En we hebben op de volgende dag eruit. Die op de grond. Wat vind ik het koud? Dat is op de zoet en die en dat is goed.
We kunnen heel even zien op groen. We kunnen gewoon gruwelijk op de grond. En wat dat betreft mensen ieder punt aan te trekken doen. En dus aan de plaats hebben we hier als familiebedrijf moeten heen. Dat we hier dit terug moeten presenteren, want we hebben hier jaren op gespaard. En als ik je vertel dat het dan nu ons net gelukt is om zoetkloof te zien voor het intrekken van andere schermen. Nemen ze prinses Daniel, hier stiert terug, Prins Jan de Bergen. Stonden hielschoenen op. Hielschoenen op. Stonden hielschoenen op. Hielschoenen op.
Meester van Basisschool Plutschop. En dan sportersman Els en Chris.